Welkom bij Dwars door Limburg. Vanavond veel theater met Karen en met Chiara. Zij vertellen over de nieuwe voorstellingen van Me on Stage. En Nick is hier, want dat is een grote fan van het Songfestival. Dus hij gaat ons daarover vertellen. Dit is Dwars door Limburg. Goedenavond en welkom bij Dwars door Limburg, het magazine voor kunst, cultuur en lifestyle in onze regio. Vanavond met Karin, met Chiara en met Nick. Welkom allemaal. Maar eerst staan we even stil bij dat grote nieuws deze week, zeker in Durp, maar ik denk in heel Peel en Maas, het overlijden van Ann Philipsen. Ja, een enorme schok inderdaad. Omroep PNM heeft er een hele mooie eerbetoon gemaakt. En toch willen we hier tijdens deze uitzending hier ook absoluut even bij stilstaan. Want het was zo'n bijzonder persoon. En op het gebied van cultuur en ook met name theater. Ze had nog zoveel plannen. En dat is op dit moment allemaal, helaas, op deze manier kan het niet meer uitkomen. Welke dingen denk je zelf aan als je denkt aan de dingen die Ann Philipsen allemaal gedaan heeft? Ja, op de eerste plaats persoonlijk kwam ik er vaak tegen met wandelen. Ze wandelde heel veel en dan dacht ik altijd van, oh, is toch een mooi en kleurrijk persoon en een bijzonder mens. En qua theater heb ik natuurlijk ook van alles van haar gezien. Ik denk we allemaal wel. En ook qua regisseur, schrijfster, van alles. Maar de kleine voorstelling Broebels, die ze met haar dochter Josje heeft gemaakt, die heeft enorm veel indruk op mij gemaakt. Het ging over het verlies van haar man op hele jonge leeftijd en de vader dan van Josje. En hoe ze daar beide mee omgingen. En ook uit elkaar afstand kwam, maar toch weer bij elkaar kwam. En dat was zo puur en zo intens. Het was gewoon, ja, daar hield niemand het bij droog. Het was heel, heel, heel erg mooi. En ik denk dat heel veel mensen hele mooie herinneringen hebben. En ik denk dat we namens ons allemaal spreken dat we de familie, nabestaanden en iedereen die haar lief heeft, heel veel sterkte en kracht willen wensen. Ja, en haar hart lag in het theater. Daar zullen we haar ook als in herinneren. In die zin, theater is vandaag ook de rode draad door deze uitzending. Ja, theater, show must go on. Het zijn mooie woorden om mee af te sluiten. Ja. Er is veel te melden. Daarom ook dat Chiara en jij daar nu ook voor zijn. Eén ding wat er was al de Musical Awards afgelopen week. Veel Limburgse mensen daarbij. Klopt, ja. Ook in de prijzen gevallen. De dames, de musicalsterren. Voor de kleine musical was het Suzanne Zegers, Edith Piaf. En voor de grote musical was het Brigitte Heitzer van Mamma Mia, die we allemaal wel kennen. Ja. En de grootste winnaar van de avond was Jesus Christ Superstar met 6 awards. Met 6 awards. Er is ook een musical die hier in het zuiden zelf gedraaid heeft. Zondag in het zuiden. Die ook een herhaling krijgt deze zomer. Klopt. Ook die zat erbij. We waren behoorlijk genomineerd. Hebben helaas geen prijzen gewonnen. Maar ja, de nominaties zijn natuurlijk ook wel heel eervol. En het was ook mooi om te zien allemaal. En het komt weer terug inderdaad. Vorig jaar groot succes. Prachtige voorstelling dat heel veel mensen ervan genoten hebben. En vanaf 5 juni weer 6 weken in het Openluchttheater in Tegelen. En dit keer veel dezelfde sterren, gelukkig. Dat is hartstikke mooi. Ook René van Wegberg weer, Buddy, Suzanne Zegers. En Annemieke Ruijten doet 1 week mee, uit Venray afkomstig. En ze wordt dan vervangen door Lone van Roosendaal. En zij heeft haar roots liggen in Zuid-Limburg. Dus veel Limburgs talent weer en heel mooi vooruitzicht. Nog steeds Limburgs inbrengen voor de mensen die hem dus vorig jaar gemist hebben. De kans om er deze keer naar te gaan kijken. In Tegelen natuurlijk weer. Ja. Mooie locatie. Je bent er vorig jaar geweest? Zeker. En ik wil heel graag weer gaan. Je gaat nog een keer terug? Oké, want dat zou mijn vraag zijn. Er zijn mensen die dat graag doen. En ook misschien om te kijken wat de verschillen zijn of er iets te zien is. En nog een keer te herbeleven. Natuurlijk allemaal dingen die de eerste keer misschien niet gezien hebt. En het zal toch ook weer een andere dynamiek zijn. Ik weet zeker dat het ook de tweede keer een onvergetelijke ervaring zal zijn. Nou, wij kijken er een beetje op terug. Het is een kwestie van geduld, rustig wachten op de dag. Dat heel Holland Limburg lult, dat heel Holland Limburg lult. Oh, ik heb niet gaan zo lang hebben gewacht, op de dag en op mijn scholen en op de dag. Alles wat ik wou, maar wat ik nooit kreeg, het was te duur of te vroeg of te laat voor mij. Dus wachten op succes en op de mooie dag, dat ik in de zon en mezelf laag. Ik ben beroemd en gevierd, maar tot nou toe heb ik alleen maar geleerd. Het is een kwestie van geduld, rustig wachten op de dag.
Dat waren de opnames van zondag in het zuiden, wat dus dit seizoen weer te bewonderen zal zijn. U hoeft niet per se naar Tegelen. U kunt ook gewoon in Panningen blijven, want we gaan het dichter bij huis zoeken. In Dock 6 gebeurt ook van alles. Ik zie hier naam staan. Broban Benjamin. Vertel. En het is nog ingewikkelder. Broban Benjamin Braspenning. Ik heb hem de eerste keer gezien bij de previewavond vorig jaar. En het was gewoon echt wel heel wervelend. Echt een opkomend talent. Zijn voorstelling heet Boompje Beestje. Het gaat over het actuele onderwerp woningnood. En vanuit zijn perspectief, hij noemt het de pechgeneratie. En het is heel snel en heel muzikaal, ook piano, gitaar. Ik denk echt wel een goede tip voor een avond die je tot nadenken zet. Oké, nou, lijkt me leuk om daar een voorproefje van te zien. Maar kijk, het ding met huiselijk geweld, heb je wel een huis. Geef ze een huis, de jeugd van vandaag. Zou ik me ook voor laten slaan, ben ik heel eerlijk in. Ze van elkaar houden. Geef ze een huis, de jeugd van vandaag. Kijk eens aan. Zijn er mensen van de pechgeneratie aanwezig vanavond? Ze willen Pechgeneratie, laat je net zo horen. graag als wij een toekomst Nou ja, zo treurig klinkt dat dus. En ja. Ik was laatst op een bezichtiging met 70 mensen voor letterlijk een bezemkast. En weet je hoe die makelaars dat noemen? Een Harry Potter loft. Door ome Duo, door die lieve ome Duo. Ja, mijn voorstelling, daar zit zoveel in. Ja. Moet je eigenlijk 2 keer naartoe. Nou, we zeggen dat het Boban was en geen Broban. Excuses, Broban Benjamin. Dat hadden we denk ik niet zo bedoeld natuurlijk. Het is ook een ingewikkelde naam. Dus ja, en nu krijgen we makkelijkere. Want de blauwe vinkjes gaan ook komen. Dat kennen we allemaal, de blauwe vinkjes. Manon en Kevin. Trouwens, Boban staat 9 mei en Manon en Kevin met de blauwe vinkjes staan op 18 mei in het theater. Dat is een voorstelling, disclaimer. En het gaat eigenlijk over de digitale wereld en een sceptische blik, maar dan natuurlijk met humor. Vol met sketches, persiflages, imitaties, muzikaal. Dus op die manier vullen zij de avond. Ook gezien bij de previewavond. Zag er ook heel veelbelovend uit. Nou, we gaan samen kijken. Ik ben in protest. Wij zijn uitvaartonderneming in Drafsnijdendag. Leuk dat je kijkt. Wij zijn dus de blauwe vinkjes. Amsterdam, bedankt! Graag geen foto's of video's maken waar wij niet op staan. En je mocht elkaar nog 3 kussen geven? Ja, dat was tot de pandemie, maar dat duurt nu al 50 jaar. Maar daartegen, wij hadden mooi de gelegenheid om Willem te leren hoe hij van zijn stijve hart kan afkomen. Ja. Is it too late now to say sorry? Papa, ik like steeds meer op jou. 1000 podcasts om te horen, 100 e-mails niet gezien. Nou, wat fijn dat jullie er allemaal zijn. Nou ja, ik vind dat krankzinnig, Joop. Je kan daar toch niet zomaar een musical van maken? Dan danken we nu alvast hartelijk voor uw aanwezigheid. En vergeet niet, geef ons na afloop een like. Dank u wel. Ja, en de blauwe vinkjes, ik bedoel, van mijn leeftijd zal niet iedereen weten wat het eigenlijk is, hè? Het begrip blauwe vinkjes. Ik bedoel, heb je de blauwe vinkjes gelezen, staan ze aan, dan kun je eigenlijk al dingen uit afleiden. En ja, dat stalkinggedrag weten veel leeftijdsgenoten nog niet. Nee, hij heeft het gelezen, hij heeft het niet gelezen. Waarom reageert hij niet? Ja, en ook op Instagram bijvoorbeeld. Ja, Instagram. Als je dan natuurlijk een account hebt waarin dat je daadwerkelijk bent wie je zegt, dan krijg je ook een blauw vinkje van deze persoon ben ik echt. Een soort communicatie. Ja. En dan kun je je afvragen, is het een vloek of een zegen? En daar spelen zij natuurlijk heel handig op in. Ja. En dat zet je een beetje tot nadenken. Ja. Niet verkeerd. Heel actueel thema. En we kijken er allemaal veelvuldig op een dag. Ja. En sommige mensen zetten hem ook bewust uit, die blauwe vinkjes natuurlijk. Dus dat is ook iets. Dus de vraag misschien of Jan Dino dat ook doet. Want die komt ook voorbij in Dock 6. Ja, die kennen natuurlijk allemaal. En die gaat het hebben over therapie. Want dat is tegenwoordig natuurlijk ook dat je voor alles tegenwoordig therapieën kunt volgen. En dat gaat je allemaal op een humoristische manier, satirische manier. Met persiflages komt het aan bod. En dan eigenlijk is de clue van het verhaal denk ik wel dat lachen uiteindelijk toch nog de beste therapie is.
Ja, Dat vindt hij tenminste. dat is een cure voor heel veel dingen natuurlijk. Chiara, als jij dat hoort, waar denk jij aan? Ja, ik denk ook wel echt dat lachen toch wel het beste medicijn is. En gewoon goed gezelschap hebben, samen met elkaar zijn en genieten van het leven. Nou, en als je dan over Jan Dino hebt. Ik bedoel, ik heb weinig met de hele Jan Dino. Maar dat Judeska-verhaal, dan denk ik, hoe krijg je het voor elkaar? Dat is echt, voor mij lachwekkend. Ik ben daar echt mee opgegroeid met Judeska en FC Kip dan. Ja. Dat blijft ook nog steeds heel erg leuk om terug te zien. Ja, en heel consequent voert hij dat door, hè? Ja, zeker. En dan het restaurant wat dus nu echt geopend is, FC Kip. Ja, helemaal... Helemaal storm. Goed gedaan. Ja, 15 mei is die in Panningen. Nou, dan komen de sterren hier in de buurt. Zeker. Naast dat je daar wat over kon vertellen net, je bent ook van Musical Me on Stage, hè, natuurlijk. Daar hebben we in het verleden ook al vaker hier over aan tafel gehad. Jullie zijn hard bezig, binnenkort weer een nieuwe voorstelling. Ja, dat klopt. Wij zijn nog maar een aantal weken verwijderd van onze nieuwe voorstelling. Dit jaar een eigen geschreven musical, een rooskleurig bestaan. Het gaat eigenlijk toevallig om iets actueels terug te pakken. Het pestgedrag, eigenlijk wat zich op scholen plaatsvindt. Het verhaal speelt zich af en het gaat over Rosalie. Rosalie is een meisje wat zeer ernstig wordt gepest. En in de zomervakantie besluit zij om zichzelf drastisch te veranderen. Dus echt haar hele uiterlijk te veranderen. En zichzelf opnieuw te introduceren als een nieuwe leerling. Dus eigenlijk van een studietje, een studiepersoon naar een populaire dame te gaan. Daarlangs speelt het verhaal over Mike Master. Mike Master is een getalenteerde getalenteerde presentator. En die is op zoek naar de hoofdrolspeler in zijn nieuwe show. Hij heeft een opdracht verzonnen waar heel de school aan mee moet doen. En Roos kan zich zo op die manier bij ieder groepje een beetje binnenwurmen. Wat natuurlijk de groepjes niet weten van elkaar. Dus dat is al puntje 1. Maar uiteindelijk komt de beste vriendin van Rosalie erachter wie dat zij daadwerkelijk is. En uiteindelijk op een hele vervelende manier ook de rest van de school. Ja, wat daar de uitkomst van is, dan zou ik zeggen, kom gezellig kijken naar de voorstelling. Ja, echt letterlijk een voorstelling die je zelf hebt geschreven. Ja. Ook kunnen putten uit eigen ervaringen? Ja, ik denk het wel. Samen met Dana E. Klaas, onze producent, hebben wij het verhaal samen geschreven. Er zijn wel wat dingetjes om naar boven toe gekomen tijdens het schrijven. Herinneringen die wat wij vroeger nog van onze eigen middelbare school, basisschool weten. Die konden we heel fijn toevoegen. En ook verhalen natuurlijk wat we hadden vanuit leerlingen. We krijgen ook wel eens vaker verhalen mee van leerlingen. Zowel positief als ook negatief. En die hebben we heel mooi in ons verhaal kunnen verwerken. Ja. Ik kan me voorstellen voor de mensen die moeten spelen, dat dat ook wel helpt. Ja, je hoeft niet helemaal in een karakter te komen, maar dat het wel helpt dat ze dat misschien ook wel herkennen van hun eigen schooltijd. Ja, zeker, zeker. Kijk, we hebben natuurlijk leerlingen die wat heel erg jong zijn. En we hebben natuurlijk ook al leerlingen die wat boven de 18 zijn. En we krijgen vanuit beide groepen te horen dat dit echt helaas vanuit de ouderen nog steeds, vanuit de jongeren nog steeds een veelkomend probleem is. En vanuit de ouderen ook wel echt van, sommige situaties spreken zo hoe ik zelf door de gangen liep, hoe ik zelf. Ik denk dat zowel ouder als kind heel veel herkenbare punten gaan hebben in de voorstelling. En ook het publiek ook, hè? Dan, ja, zeker, zeker. Ik denk dat het is echt een voorstelling met een lach en een traan. Er zitten hele grappige stukjes in, maar er zitten ook echt best wel pittige emotionele dialogen, liedjes, teksten in. Wat mensen wel gaan raken, denk ik. Oké. Wat je ook graag wil als theatermaker, denk ik. Dat mensen erover nadenken. Ja, absoluut. Is er veel animo, veel spelers die meedoen? Ja, dit jaar hebben we uit mijn hoofd 7 groepen. Zo. En ook bijna allemaal vol. Dus we hebben dit jaar echt weer 3 weken lang staan we gewoon op de planken. Ik heb er heel veel zin in. Ja, dus vooral met zo'n grote groep. En dan onze eerste eigen geschreven musical. Dus dat maakt het ook wel een beetje speciaal. Ja. En nu de puntjes nog op de i zetten? Ja, de laatste puntjes op de i zetten. We hebben sowieso volgende week met Hemelvaart op het FIK Festival in Panningen. Hebben we al een klein voorproefje met een van onze groepen. Met een paar leerlingen die vonden het leuk om alvast een kleine trailerachtige voorstelling te geven. Dus dan kunnen mensen al een beetje kijken hoe het verhaal zit en welke liedjes erin zitten. En dan over 3 weken staan we in het Tok6 Theater. Is het niet een beetje autobiografisch voor sommigen? Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat het wel zeker... vooral een aantal mensen zeiden ook van, ik ga nu voor een rol die wat ik
bijvoorbeeld hebt gepest of zo. Als Ja. je denkt, ja, vroeger was ik zelf de populaire. Ik ga het nu vanuit een ander beeld bekijken. Of juist andersom. Dus dat is heel erg leuk hoe de leerlingen daar zeg maar mee om zijn gegaan. Nadenkend van, voor wat voor karakter wil ik nu gaan? Wat voor boodschap wil ik vanuit mijn eigen personage naar voren toe laten brengen? En vanuit daar ga ik kiezen in welk richting, groepje ik hem ga spelen. En daar is vaak nog een hele tijd overheen gegaan. Dus ze zijn die tijd ouder geworden, rijper geworden. Ja. En daarover na hebben kunnen denken. Ja, zeker, zeker. We hebben natuurlijk aan het begin van het seizoen hebben we natuurlijk de rollen verdeeld. En ondertussen zijn natuurlijk al best wel wat leerlingen met verhalen gekomen van, oh, ik heb toevallig laatst dit op school meegemaakt. En het kwam me heel toevallig in die scène. Kan dat dan erbij? Ja, tuurlijk kan dat erbij. Ja, Als ja. je dan eigen invloed hebben, is het natuurlijk alleen maar leuk. Mooi. Heel benieuwd. Zeker, ik ook. Ja, Heel veel zin in. Succes. Een rooskleurig bestaan. Welke data moeten mensen noteren? Wij spelen natuurlijk 3 weekenden. Vanaf 25 mei tot en met 9 juni spelen we iedere zaterdag en zondag. En iedere groep heeft zijn eigen voorstellingsdag. En dan hebben we in de mix, de oudere groep, die heeft op de dinsdag en woensdag 4 en 5 juni voorstellingen. Oké, nou, dat hebben ze allemaal opgeschreven. En heel veel succes natuurlijk. Lijkt me heel spannend vanuit je eigen om dat daar te gaan zien hoe het echt gaat worden. Ja, Dus, dankjewel. Gaat helemaal goed komen. Het zal leuk zijn om mee te maken. Zeker. Van het kleine theater, als ik het niet neerbuigend zeg, naar het misschien wel het grootste theater ter wereld. Volgens mij is het Eurovisie Songfestival een beetje de grootste show on earth. Hè? Als je naar het aantal mensen kijkt die er naar kijken op tv, heel zeker. En jij bent een fan, Nick. Nou, fan. Ik ben wat ouder en in 1956 begon eigenlijk dat hele spektakel. En toen waren er misschien 7 of 8 landen op een zwart-wit toestel. Dus het was het enige amusement wat je dan had. Als kind zijnde, je had maar 2 zenders, de Duitser en de Nederlander. Dus je had maar 2 dingen, dus je keek dat. En zo bleef je eigenlijk elk jaar kijken. En je zag ook de opbouw van, het werd groter, het werd meer, een puntentelling. Lekker, het ging niet over politiek, neutrale onderwerpen, lekker muziek. En er werd dan op gerankt. Hartstikke leuk. Jaren 60 kwam naar de kleurentelevisie. Het werd allemaal wat groter, nog internationaler. Steeds meer landen deden mee. Het werd wat spannender. Het werd van, normaal werd het af en toe wat gek, maar je bleef elk jaar toch kijken. Ja. En, en nu zitten we inderdaad misschien 60 jaar verder, ik weet niet precies hoe ver. Niet 2024, dus het is weer inderdaad een heel groot spektakel. En zeker met dat hele gedoe rondom de inzending van Nederland, positief gedoe natuurlijk. Ik denk dat er weer veel mensen naar die avond klaar zitten. Maar we hebben inderdaad eerst wat halve finales om een beetje een schifting te krijgen. Zodat we van 2 keer 16 mensen, 2 keer 10 mensen krijgen. Die dan de volgende week zaterdag meedoen met de rest allemaal. Een kleine club van 25, 26 landen. En dan gaan we weer beginnen, gaan we weer voor de buis zitten. Ja. Ja. Straks hadden we het over de blauwe vinkjes. Dat mobieltje is ook heel belangrijk. Mensen kunnen zelf stemmen, sms'en. Ja. Is dat iets wat je... Er is iets veranderd. Tijdens die halve finales kunnen de vakjuries niet meer oordelen. En dat hebben ze als doel gesteld van dat niet landen op elkaar gaan stemmen. Nou is dat natuurlijk niet helemaal uit te sluiten. Maar ze proberen alvast in die halve finales dat uit te sluiten. Dus alleen maar televoting tijdens die halve finale. En dan krijg je natuurlijk wel verrassende uitkomsten, denk ik. Ja. Pak je zelf ook de mobiel ter hand? Dat doe ik niet. Nee, ik ben dan bezig met andere dingen. Ik zit dan helemaal in dat programma en dan ga ik niet met dit soort dingen allemaal werken. Nee. Oké. Nee. Maar heel spannend allemaal. Zelf ben ik ook een grote fan. Ik kijk het altijd. Ik vind het wel leuk om naar de show te kijken. Jullie ook, mensen die klaar zitten voor tv? Ik ben vanaf een klein meisje zit ik al voor de tv bij het Songfestival. Als mensen die me kennen, die weten dat ook. Die avond niet plannen. En dan zat ik ook altijd echt met punten geven. En kijken of het een beetje overeenkwam. Ja, echt. En nu geef ik geen punten meer, maar kijk natuurlijk wel. Oké, en voor jou, Chiara? Ik tegenwoordig niet meer. Ik weet dat ik vroeger verplicht op de bank met mijn moeder samen... Mijn kinderen ook. Eurovisie Songfestival moest kijken. Nee, ik ben er zelf niet zo van. Ik vind het heel erg leuk om altijd de inzending van Nederland te horen. En natuurlijk belanden er wel een aantal uiteindelijk in mijn Spotify-lijst terecht. Maar nee, kijken, dat doe ik niet. Nou, oké. Wij gaan in ieder geval wel kijken, want ja, hij is veel besproken. Joost Kleine, natuurlijk. Maar hij doet het eigenlijk ook wel best wel goed. Welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, Europa, welkom in Europa, blijf hier tot ik dood ga. Europa, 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 Europa. Ja, Europa of Europapa's, maar net hoe je het wil noemen. Het wordt er meer dan meer gedaan.
Plek 3 al, of niet? Volgens mij samen met Italië op de 3e plek, zoiets in elk geval, maar inderdaad hoog genoteerd moet ik zeggen. En of ze winnaar worden, ja, dat weet natuurlijk niemand. Ik denk, daar kom ik zo meteen op terug, eerst de tweede laten zien, de Bookmakers nummer 2. Dan maak ik mijn verhaal af. Nou, Oké, nou, Ja. dan, als jij het zegt, dan gaan we kijken naar nummer 2. There's no going back. My presence fades to black. There's no going back. My anxiety is sex. Ring, ding, daggy, diggy, ding, ding, daggy, diggy. There's no going back. My presence fades to black. Yeah, there's no going back. My anxiety is sex. Ja, Ruud, dit is mijn favoriet en dan zul je vragen waarom. Dit is meer de stevige rock. En Joost Klein, met alle respect, het hakken is ik denk dat landen, de zuidelijke landen, met Malta bijvoorbeeld of Cyprus, niet echt gaan stemmen op een haknummer. Dat is echt iets voor de westerse landen, denk ik. En dit is wat breder. Meer landen vinden dit toffer, steviger. En doe maar, nummer 2, hupsakee, baby lasagne. Oké, ik denk dat valt beter, ja. Jouw €10 gaan op baby lasagne. Ja. Nummer Ja. 3 Hoeft er niet- was ja. Nederland en Italië. Betekent ook dat het nog een nummer 1 is. Ik wil straks van jullie ook wel weten waar van die 3 jullie favoriet zou zitten. Nummer 1, laten we hem ook voorbij komen. Als ik het goed heb, Zwitserland is dit, hè? Dus, Ja, Zwitserland. ja. Nemo met de code. Non-binair. Dan ga ik heel even terug naar Conchita Wurst, hè, jaren geleden. En dat is ook nieuw, dat was toen nieuw. En ik denk dat dit ook het item is waarom mensen op hem gaan stemmen. Ik vind de rock-opera muziek wat minder. Dus ik blijf bij Oekraïne. Ja, Conchita Wurst heeft hem wel gewonnen. In die zin zit hij wel in hetzelfde hoekje Ja, theater. ja, ik wil niet in zo'n vakje gaan plaatsen, maar ik denk dat dat iets losmaakt bij heel veel mensen en ook groot publiek. Ja. We gaan het zien natuurlijk. Het gaat allemaal plaatsvinden in Zweden, in Malmö, waar het plaats gaat vinden. Jullie hebben nu 3 nummers gehoord. Waar zou jij je gelden bij Ja, zetten? ik wel van Nederland. En als ik zie hoe het wordt opgepakt en wat het aanspreekt op kinderen bijvoorbeeld. Iedereen doet mee. Ja, dat is mij de winnaar. Oké, dus ook omdat zeg maar, van 12 tot 18 dat misschien wel heel populair kan zijn. Ja, en ook echt, ja, dat is zo. Ja, dat zijn inderdaad misschien ook wel straks de stemmers. Maar ook die kleintjes, dat vind ik ook superleuk om te zien. Hoe die helemaal losgaan op het nummer. Ja. Het leeft echt. En voor welke jaren, bedoel je zit er niet helemaal in, maar welke zou je kiezen als je uit deze 3 zou moeten kiezen? Ja, ik zou ook voor Europa gaan. Ik vind het echt een heel lekker catchy iets. Ik vind het heel erg leuk dat juist inderdaad dat oudste hakken, wat nog steeds natuurlijk heel erg is. Maar vooral die stijl, die hoor je niet meer zo heel veel. En ja, ook als ik mijn kinderen in de les zie meedansen in Europa, ja, dan spreekt het wel voor echt alle leeftijden. Oké, Ja. dus dat is er eentje die als dansballetje heel zeker het daar goed zal doen. Wij gaan het allemaal volgen. Eerst de halve finales, dan de finale. Volgende week donderdag, hè, dan zijn wij aan de beurt. Ja, In de Klaasje- tweede halve finale. Glaasje cola erbij, Ja. chips achteruit zitten. Noem het maar op, komt allemaal goed. En vooral niet lastigvallen op de telefoon. Nee, niet bellen. Nee, Nee, niet bellen. helemaal niet. Dan weet u wat het recept is voor iemand die van het Eurovisie Songfestival houdt. Vooral niet lastigvallen. Nou, tot slot Karen, we komen weer bij jou uit. Het gaat ook weer over theater natuurlijk. Een heel groot theaterproject zelfs. Inderdaad, het is een heel groot project. Theaterproject van de theatermakers. Ze hebben eerder al gemaakt Weg uit de Pil en Strijd om de Kathedraal. En dit keer is het weer een heel nieuw creatief team en weer iets heel anders. Maar wel echt een grote productie inderdaad. Het is niet het zoveelste bevrijdingsverhaal. Het heeft een heel ander perspectief. Het speelt zich allemaal af, wat je al ziet, in het huis. Het huis tijdens de bevrijding in het zuiden. En het huis anno 2024. En wat er dan allemaal... Het springt over, heen en weer. En ja, goed, het zijn ook een heel aantal deelnemers op Pelemaas die mee mogen doen.
En het is misschien wel leuk om even te noemen wie er allemaal meedoet. Dat is Jeroen Biemans en Dien Biemans uit Meijel. Mien Kerst uit Beringen en Danielle Tillemans uit Beringen. Finn Tillemans uit Beringen. Fred van Gulik uit Meijel. Bas van Rijden uit Meijel. Roos Biemans uit Meijel. En Mira Keizer uit Panningen. Ja, dus als ik dat hoor, veel namen. Het is waarschijnlijk een grote productie, veel mensen op het podium. Ja, heel groot. Ja. Dat huis, is het ook echt? Ja, dit is ook in mei en juni worden ook echt als openluchtvoorstellingen gepresenteerd. In Geemert en Overloon. Dus het is een beetje wel die stijl waarschijnlijk van Zondag in het Zuiden. Ja. Die setting. Ik weet niet precies hoe het decor eruit ziet en zo, maar het is vast indrukwekkend. En daarna gaat het nog een Munttheater in Weert en ook nog naar Den Bosch, naar de Parade. Oké, dat komt uit heel veel plekken. Ja. Wij hebben alvast een voorproefje voor u. Aufmachen, Frau Bergfeld! Dat was een mooie lieder. Het huis, 4424. Natuurlijk heel apart dat zo'n huis er nog is en dat je zo'n verhaal kunt vertellen. Heel zeker een aanrader om te gaan kijken. Dat was het weer voor vanavond bij Dwars door Limburg. Meer activiteiten vindt u zoals gewoonlijk op de site. Karin, Chiara, Nick, bedankt voor het komen. Bedankt voor het meedoen. En voor u tot de volgende keer. En dan zien we u graag weer terug.